In het ramp van de Iependaai van de bouw koe het publiek joert de nieuwe fabriek voor de productie van betonblokken voor de nieuwe Oosterdiek besjen. Het fabriek is nog in onbouw. Het fabriek wordt deelzet terug Level, het bouwconsortium dat de vernijing van de Oosterdiek uitviert. We maken hier op een unieke wijze deze bloks in de komende jaren. We zijn te gast hier in Harlingen in het industriegebied. Ja, en wat we willen laten zien eigenlijk ook met de animatie die we hier vertonen is hoe zo meteen die fabriek hier draait en wat voor mooie prestatie dat gaat zijn. De productie van de betonblokken voor de dik moet in augustus uiteenzetten en mooi best bijzonder neemt worden. Uniek aan dit productieproces is dat het voor een groot gedeelte geautomatiseerd is. Dus er zijn slechts 2 mensen eigenlijk feitelijk aan het werk aan het blok. En de rest is eigenlijk allemaal geautomatiseerd in de machine. Voor Rijkswaterstaat, de opdrachtjouwer van de vernijing, is dit een megaproject. En daarbinnen ze grutskop. In Nederland staan we wereldwijd bekend om onze expertise op het gebied van waterbouw. En wat we nu laten zien is wel top of the art wat wij kunnen in Nederland. Dus het is gewoon wel bijzonder om te zien dat hier in Harlingen vinden eigenlijk de innovaties plaats die komende tientallen jaren over de hele wereld verder zullen worden uitgerold.